Hey, welkom in de Gediek Doch het voor in het dorp. Ik ben Ingrid. En ik ben Gerben. En wat gaan we hier uit van in de Gediek? Wij hebben hele protten. Wij hebben hele protte items. We beginnen met de praatjesmakers. Wat vind je van het uw dorp, Gediek? We hebben natuurlijk een van de vele talenten. En we hebben nog volle meer. We hebben wat vind waar steen ik in mijn dorp. We hebben muziek. We hebben de kapperstoel. En waar het om draait is die bal maar in de O van de Gediek. Daar gaat het om. En Ingrid, waar stiest u in Gediek? Nou, Suffert, wat een aparte vraag, want ik zie natuurlijk vlakbij daar. Maar ik snap het wel. Door vraagt hij natuurlijk al, waar staan wij in de Gediek? Waar staan jou in de Gediek? Wij hebben namelijk elke dag een vast item en dat is een foto uit de Gediek. En dat is een liedsitem, een lieddinkje wat op een foto zetten is. Nou, daar letten wij de foto van zien. Daar kun je mooie prijzen mee winnen. Dus ik liet jou even de foto zien en dan probeer ik even met de wien. Probeer ik het even een beetje goed deel te zetten. Weet jou het antwoord? En dan hebben we een ondersteuning van de muziek. Weet jou het antwoord? Surf dan even naar www.ikdochditvoormiendwarp.nl. Dus als jou het antwoord weten, wellicht heb je dan morgen, je kan een prachtige prijzen winnen. Stuur je antwoord in naar www.ikdochditvoormiendwarp en wellicht ben je morgen de dijwinnaar. Dan gaan we nou terug naar uw talent. Ja, die hebben een heel soort hier in Gediek. Op allerhande gebied. Sport of orentalenten, neem het maar op. Maar Joert draait het om de sport. Zo zal dat deze week al wel vaker gebeuren. Maar Joert hebben Morgan Spruitenburg uit de Gediek en zij doet aan turnen. Een applaus. Welkom. Morgen, hoe is het met jou? Heeft er zin in, Joert? Ja, tuurlijk. Oké, hartstikke mooi. En ik ken wel zien, doe best vrij goed in turnen. Ja, Ja, oké. En doe dat een beetje op landelijk niveau, begreep ik? ja, klopt. En hoe lang turnst al? Sinds ik 4 ben. Sinds die vierde al. Oh, oké, dus het zit er al goed in. En de best je begonnen in Garrediek, toch? Klopt. Oké. En hoe heet die club? Stormvries. Ja, en waar best dan nou? Ik zit nu bij TSH Heerenveen. Oké. En moest dan ik heel vaak volle meer trainen of is dat net zo? Ja, ik moet wel veel trainen nu. Ja, en hoe volle? 20,5 uur. Wow, in de weeken? Ja, en in het weekend. Allemachtig, dat is een hele prodde. En wat is die doel was het eigenlijk nog wel eens een keer bereiken worst? Olympische Spelen. Ja, dat hoopte ik al dat dat zo is. Hartstikke leuk. Dat komt van Semmerik, hè? Ik hoop die dan over een jaar of 4 of 8, denk ik. Dus daar is een keer te zien. Hey, en wat is die favoriete onderdeel? Die heb ik eigenlijk niet. Oh, daar is gewoon hoe er al goed in. Kijk wat zien. Ja. Nou, ik ben benieuwd. Wij gaan nog even wat van de zien. Ik zou zeggen, morgen, let nog even wat zien. Applaus! Ja. Wow, het wordt steeds beter. Nog eentje? Hij is nog hier voor u, petto? Oké. Ja. Applaus gewurdig. Hartstikke mooi. Dankjewel, Morgan, alvast. En een soort succes in die verdere loopbaan, hè? Dankjewel. Oké, Morgan, dankjewel. Wij gaan terug naar het volgende onderdeel. En dat is de kapster. Dus kapster, Hanny, het eentje in de kapperstoel. En Hanny, wie heeft u in de kapperstoel? Ik heb jou het buurvrouw Ruud in de kapperstoel. En ik stel jou hier even waar. Ik doe even je moet schaal. Maar wat zie je er prachtig uit. Prachtig. Ga je iets speciaals aan? Nou, ik heb alle kleren aan, omdat ik dus breidje en wij breiden dus een grote sokken voor de Nierstichting. Oké. En dat is ergens een uitstaand beroep, dat kennen de mensen net meer, of ze willen het net meer. Maar Nee. naast sokken doen wij nog volle meer. Wij handwerken dus met een groep dames. Je kent wel zien, daar in de hoeken, daar zitten dus alle gemoedsen van Heerenveen. En je zit dus een trui van Heerenveen.
Prachtig. Die verkepen wij dus alle jaren en dan gaat de winst naar de Nierstichting. Oké. En de laatste 2 jaar hebben wij dus €10.000 per jaar uitdragen gekend aan de Nierstichting. Zo, dat is een hele En we protte. doen net alleen nog breidje, maar wij beduren dus huiskedoekjes en we naaien skelken en slappen. En overal werd wij dus wat insjoggen, daar proberen wij dus wat uit te slaan. En wij Prachtig. verkepen dus 900 per zakken in het jaar. Zo, dat is een hele bult. Dat is een hele product. Ja. En doe jou dat ik een protte mij? Ben je ook nog een protte op ik breidje? ben dus ik doe de hele administratie, dus ik kom eigenlijk net eens aan breidje aan, want ik moet dus zwaarder dat ik inschroef voor de braderie. Ik moet zwaarder dat die bemand wordt. En ik moet zien dat ik jen krijg en dat moet weer naar de vrouw laten, want anders hij zei geen jen om te breiden. Nee. Maar wij krijgen een protte jen en stofjes. Maar het zakkenjen, dat keepje wij, want dat moet van hele goede kwaliteit wezen. Ja. En ik ga inderdaad ook echt wel dat je een beetje de motor van Nou, de Nierstichting er moet binnen. toch een motor wezen. Ja, no? Dus, zeker. Er moet toch een wezen die alles een beetje runt. Want er komt nog wel wat bij kijken. Ja? Dat is net zomaar even... Ben er een protte vrijwilligsters bij? We hebben een stuk of 50 dames. Wij hebben maar daar zijn ik alle dames bij inbegrepen die dus een paar zakken in het hier verkepen. Dus nou ja, dat is een hele groep en het is heel typisch. Maar wij krijgen heel iets meer vrijwilligsters. Oké, wat mooi. Dus iedereen is wel aardig enthousiast. Ja, zeker. Ja, En wij ja. dan 1 keer in het jaar hebben wij ons oudrekeningsjoen. En dat is nou toevallig toen ze te jong werd. En dan komen wij bijeen en dan zeggen wij, of dan krijgen we de cheque bij ons. En dan weet net iemand hoe hoog dat die cheque is, behalve ik dus. Ja. Want dan moet dan iemand muts scroeven. Ja, Nou, en dan is dat altijd hartstikke mooi, jong. prachtig. Leuk. En dat hij hem hier in Gedik. En dat doen wij meer. Ik doe het krap aan 34 jaar. Zo, dat is Ja, ook we, al... doen dat, we hebben die oudrekeningsjoen bij Van Wijn. Eerst zien we dat bij ons thuis, maar de groep wordt vierst en de grut. Die kent dus net meer bij Die mij had je in plak? de kamer. Nou, mevrouw Rutje, ik zal jou het hartje maar even opdwalen, want Ja. het stiet je prachtig. Ja, nou? Maak hem ongeveer op deze manier dwalen. Ja, Ja? dat is prima. Ja. Kijk, Volgens de mij prijs zit het krijgen. sluitingje voor. Lukt het? Ja. Nou, Zo. Ja, dat is mooi, zei Ruudje. Het ziet er wel mooi uit. Ja, wat grappig dat we hier het Ruudje even in de stoel hingen. En die ken ik natuurlijk al mijn hele leven. Ik als gediekster. Ik fietste vroeger op fietsje naar Squalata even bij haar langs. En ik naar Wurg weer. Want ik moest nog drie kwartier of een kwartier lang naar Boeten, het dorp fietsen. En dan ging ik even bij haar aan om wat drinken en een koekje. Leuk dat zij hier in de stoel zit. Maar het volgende onderdeel. En dat is de film. Ingrid, waar wie is er Joert? Wij staan nu bij woonzorgcentrum De Mierte. Die heeft 4 sterren woon. Kist mij? Zal we even zien wat je valt te beleven. De Mierte is een woonzorgcentrum waar 88 bewoners wonen hier. Wij bieden zorg aan de intern wonende bewoners, maar ook bieden we service aan het aanneemcomplex. En daarnaast hebben we een best wel belangrijke wijkfunctie, ook voor de bewoners hier in Gorredijk, die gebruik kunnen maken van het activiteitenaanbod hier in de Mierte. Ja. Hoeveel mensen wonen hier? Op dit moment we hebben een mogelijkheid tot 88 bewoners. Oké. Ja. En u zegt mogelijkheid? Ja, soms staat een kamer korte tijd leeg, maar dan wordt die weer gevuld. En op dit moment 88. helemaal Ja. goed. Dan heb ik begrepen dat De Mierte een prijs won heeft. Ja, dat klopt. Daar zijn we ook heel erg trots op. De Miente heeft naast 250 verpleeg- en verzorgingshuizen, maar ook ziekenhuizen en GGZ-instellingen meegedaan aan een prijsnominatie gastvrijheidszorg met sterren. Die uitgereikt wordt aan locaties die goed scoren op ambiance, eten en drinken, beleid en kwaliteit van de zorg. En naast de nummer 1 in Nederland heeft de Miente als enige tweede 5 sterren.
Wij blinken uit in gastvrijheid en dat zie je in de bejegening van onze medewerkers, maar ook de receptie. Iedereen moet zich hier welkom voelen. Nou, dat van die 4 sterren, dat zit wel goed. Ja, dat weer de dijfilm. We binnen weer om hier op wal in het mooie Gediek. Wat hebben we het mooi waar net, we treffen het prachtig. En wat hebben we nou? We hebben nou de praatjemakers. Ben is onderdeel nou, dat vinden we altijd erg leuk. We hebben Joert Traaien Ben van de Legere Squallen, de Tjerne uit Gediek. Jongens, zeg maar even, wie ben je? Doe bist? Sam. Sam. Ik ben Natasja. Natasja, heb ik jet. Tijn. En Tijn, oké. Nou, jongens, ik ga hem even vragen over een voorwerp. Mevrouw van het museum, die laat u nou een voorwerp zien. Jelma Steenwijk van uw museum uit de Gediek, van de Oudheidkamer uit Gediek, die laat je hem een voorwerp zien. En zeg maar eens even, wat zou dit wezen? Maakt je er wat van? Mooi. Oh, best wel mooi. Ja, maar bedenk eens, wat zou je ermee kennen? Wat in doen? Maakt het wel even hier, maakt je misschien? Kerst je er maar even in. Nou, oude dingen. Ja, oh, dat ding, dat klopt, ja. Daarvoor komt het uit het museum. Maar wat zou je ermee kennen? Misschien kan je daarop krijten. Ja, dat zou ik best kennen. En zit er een krietje bij of waar zou je met schroeven, denkst? Hier denk ik. Ja, en wat denkst je? Pak het maar eens even wat beet. Ik denk ook. Ja, daar zitten krijtjes in. En wat zou hier dan in zitten? Zie eens even. Waar zouden we broeken? In een huis of ergens oors? Wat denk je bij het broeken? Ik krijg hem niet open. Nee, zal ik het eens proberen? En wat denk je dat we broeken? Of met sporten of zo? Of op squallen misschien? Denk het. Op een squallen misschien, ja, dat zou ik best kennen. En probeer eens een krietje dan. Zie eens even, zo, ik screwen wel. Ja. Ja, die kan wel. Nou, en bedenk eens een naam van dit iets. Krijtbord? Krijtbord. En wat denk je? Hoe zou je het nemen? Ook een krijtbord. Krijtbord. Een krijtbord. Ja, dat zou ik hebben. Ja. Maar mevrouw van het museum, wat is het? Ja, zal ik jullie eens even vertellen. Zal ik hem eerst eens even helemaal dicht doen? Zo. Heb je wel gekeken wat hierop staat? Wat zou dit zijn? Een paard. Kijk, en je draagt hem zo mee. Oh, kijk eens, dan valt hij er al uit. Ik zal hem gelijk er weer even in doen. Weet je wat het is? Nee, hè? Nou, het is een schooltas. Oh, Nou, een heel schooltas. voorzichtig vasthouden. Maar het is een schooltas. Dit noem je, jullie zeiden een krijtbord, maar het is een lei. Dat heet een lei. En hier zitten geen krijtjes in, maar dat heet griffel. En daar kun je mee schrijven. En hier zit een sponsje in, maar dat zit heel strak. Daar kon je mee schoonmaken. Een schooltas, dat weer dus het onderdeel. Maar Dat- zal je nog eens wat vertellen? Zo'n schooltas is wel heel onhandig. Hè? Je hebt nou tegenwoordig gewoon rugzakken. Weet je waarom deze nou zo hard is? Nou kijk, vroeger hadden niet alle kindertjes een bankje. Er waren heel veel kindertjes. Er waren soms wel 70 kindertjes in de klas. En er waren er maar 30 bankjes en stoeltjes. En dan moesten ze toch schrijven. En dan hielden ze hem zo. Oké. En dan konden ze daar een lijntje Ja, op doen. zo, dan konden ze en dat dan konden ze zo schrijven. Oké. Nou, mevrouw van het museum, jullie worden bedankt. Jelma. Oké. Bedankt en ontmoen. En de praatjemakers, ik bedankt. En een applaus voor de praatjemakers. En dan gaan we nou terug naar uw volgende onderdeel. En dat is een hobby. Wat voor bijzondere hobby hebben jullie, Ingrid? Nou, ik heb een hele praten, maar waar maakt het even nou? Nou, goeiedag. Goeiedag. Goeiedag.
Waar ben je? Ik ben Johan Benenjer uit de Gediekwei en geboren, gedogen Gediekster. En wat een prachtig apparaat heb je bij jou. Of zit er je op? Laten we het zo stellen. Ja, ik ben even een eindje aan het rijden en ik rijd hier heel vaak op. Ik ben verzamelaar van motorfietsen. En dit is een motor, dus een Indian Scout van 1921, 496 kubieke centimeter. Een V-twin makken in Amerika. En het bijzondere van deze motor is dat hij trogminheid vroeger inruilen is op een stofzuiger. Die hij verkocht naar mensen die hier in de nijbouw kwamen te wijnen. En die meesten die wennen vroeger in het huis werd Zwieringen letters in winkel hier. Och, heet nee hoor. En de eigenaar, dat wie meester Vos en die wie hoofd der school van de Ter Wispel en jeder in Langswegen. En toen hij erheen ging, dus toen had hij die motor kregen. Nou, en ik heb me van het weer oor kregen. En dat gaat het verder, hoop ik. En hoe lang heb je hem nou in totaal al? Hij had hem ruilen toen in 1958. Allemachtig. En toen zeggen er ik al sa uit, of net? Nee, hij is inmiddels 2 keer gerestaureerd. Eerst weer wat een sumiere restauratie, maar in hier heeft Sinjelien hebben we hem grandioos goed aanpakt. En nu is het een plaatje, zou ik maar zeggen. Uniek machientje. Nou, hij ziet er zeker uniek uit. Ik wil je heel graag bedanken voor jouw tijd. En voor dit met je te delen. Nou, het is dat genoegen. Mooi zo. Dan gaan we nou terug naar het volgende onderwerp. Maar wacht je nog even tot een beetje. Nou, hij start dus ik krijg. Nou, dat is wel hartstikke mooi. En wij gaan terug naar het volgende onderwerp. En dat het wat een meidje met wetter, heb ik begrepen. Ja, dat klopt. Dat klopt. En Het ik is, geloof iets met ISIS, maar ja, dat klopt. ik heb geen idee. Ja, dus is het in de buurt. Het klopt Gerben, helemaal. vertel. Oké. Wij binnen hier natuurlijk aan het wetter in de Gediek. En de turfroute, daar staat de Gediek te bekend om. En dan hebben wij nog zo'n geweldige sportieve club in Gediek die het betocht heeft van nou, dat gaan wij hier eens even, deze week eens even zwemmend uitlezen. En daar vonden wij natuurlijk een hartstikke leuk idee. Dus zwemclub ISIS, van hartelijk welkom dat je hem hier binnen. Waar bist u? Ik ben Jan van Rennes van Zwemclub ISIS. En wij als doel hebben wij dat we de turfroute gaan zwemmen. Nou, wat een geweldig idee. En ga je dat helemaal redden? Helemaal een rondje om staan en appeltje en zo? Ik hoop het al. Dus, we doen het best natuurlijk. Maar het is natuurlijk een heel lijn. En we zwemmen in een estafettevorm. Dus dat valt het eigenlijk nog een beetje daar. Oké. Heb je hem genoeg brandstof mee van onderwijs? Ik hoop het al, ja. We zijn op weer onderwijs. Dus ik hoop wel dat we genoeg gaan. Dus, Oké, nou dan maar eens even bellen. Nou, ik zou zeggen van spring er gauw in. Ja, goed. Nou, we hebben nog wel contact onderwijs. Dus dan juist wel even waar we zitten en hoe we wat. Ja? Best, dankjewel. Nou, ik hoop dat we zaterdag weer uit het wetterfeestje leven wel. We zullen eens even zien hoe dat gaat. Daar gaan ze. Ja, daar gaan ze al. Zeg eens even. Goed ze beginnen. Eén voor één. Ze batsen samen in het koude water. Is het geweldig? Het is een aardigheid. Ze jouwen er niks om. Doe maar jongens, al hier erin. Huppakee. En daar gaat de laatste. En de oren erin. Ja jongens, al hier tegelijk. Huppakee. En springen maar in. Ja. En de jongens, ontzettend. Applaus voor Isis. Oké, dit weer het. We gaan naar de muziek. Ingrid, wie haast bij de muziek? Ik sta hier naast Arjen. Welkom. Vertel eens wat door jezelf. Nou, dankjewel Ingrid. Ik ben Arjen Baakman, ik ben pianist-zanger van beroep. En ik ga hier in Gediek ooit op een muziekschool zitten. Daar lezen we muzikale wiatels. En ik ga naast een leuk festje spelen. Mooi zo. Ik wist wat ik nou krijg, Jenne. Dat is toch helemaal geen notenlezenkast. Klopt dat wel? Ja, ik moet bekennen dat het echt weer is. Ik ken echt geen noten lezen. Dus had me wel proberen te leren. Dan wees wat hardleers of zo? Ik ben wat dat betreft heel hardleers, ja dat klopt. Ja. Maar door kerst het nog wel leren, toch? Of hoe doe je dat nou? Want ik vind het wel heel knap. Nou, ik doe eigenlijk alles op gehoor. En ik ben weer heel jaloers op mensen die noten lezen kennen. En die ben waarschijnlijk wel jaloers op mensen die een heel muzikaal gehoor hebben. Dus zo ben ik wel heel blij met mijn koor. Ja, ja. En als het leuk klinkt, dat jaren we dadelijk. Wat is er voor u spelen? Ik ga een Hollands festje spelen, Groot Hart van de Dijk. Nou, hele protte succes. Arjen. Dokter, kunt u even komen? Breng uw beste medicijn.
heb er nu al jaren last van, ook al doet het niet echt pijn. Maar ik val voor alle vrouwen hier aan de wal. Dat is te veel om van te houden, zegt dokter, ik heb een spoedgeval. Ik heb een groot hart, dit hart is zo groot. Het wordt nog genoeg, dit hart is zo groot. Neem een ochtend als vanochtend, vroeg op en de zon die scheen. Op de rand loop ik naar buiten. Ik zie een meisje en ik denk alleen. Ik dacht dat ze naar me lachte, maar opeens lag ik naar haar terug. Maar die boom was een vriend. Ik zeg dokter, kom te vlug. Ik heb een groot hart, dit hart, het is zo groot. Wordt nog een dood, dit hart, het is zo groot. Dokter, straks is het weer lente. Als u begrijpt wat ik bedoel, al het moois langs hier in wegen. En opeens krijg ik dat gevoel op iemand daags onder een auto. Ik stoot dagelijks 5 keer mijn kop. Dat is te veel om van te houden. Zeg dokter, weet u daar iets op? Ik heb een groot hart, dit hart, het is zo groot.